Wanneer je binnenstapt, straalt het je tegemoet. Kleur en positiviteit. Bij Jota in Oostburg voel je je meteen welkom. De welzijnsinstelling bestaat 10 jaar. We zijn 10 jaar geleden begonnen met een droom van mensen samen te brengen en iets te kunnen betekenen voor de samenleving. En langzamerhand zijn daar heel veel dingen van gerealiseerd. Maar er zijn weer nieuwe vragen vanuit de samenleving op ons afgekomen. Een van die onderwerpen is eenzaamheid. Eenzaamheid is sowieso een heel belangrijk thema bij Jota. Bij alles wat wij organiseren staat ontmoeting centraal. En we weten dat dit voor een deel toch antwoord kan bieden op mensen in eenzaamheid. Dat hier mooie contacten kunnen ontstaan. Ik stapte hier vanmorgen binnen. Ik zag overal kleur, bord met vrijwilligers, dat er overigens heel vol hangt. Gescheurd karton, maar toch heeft iemand daarover nagedacht en het ziet er leuk uit. Wie zit hierachter? Nou, eigenlijk zitten daar heel veel mensen achter. Want wij proberen juist te kijken van waar is iemand goed in. En die verschillende talenten die brengen we dan hier samen bij Jota. En vrijwilligers? Daar kun je er niet genoeg van hebben. Nieuwe vrijwilligers zijn zeker welkom, want ruim 40, dat klinkt waarschijnlijk wel veel. Maar er is ook heel veel te doen bij Jota. We hebben echt een heel uitgebreid aanbod. Dus we kunnen altijd nieuwe vrijwilligers gebruiken. En dan is het feest. We hebben op 27 september hebben we een reunie met alle huidige vrijwilligers. En daarvoor zijn ook alle oud-vrijwilligers uitgenodigd. En komen ze ook? Ja, er zijn al heel wat aanmeldingen. Met name ook mensen echt van in de beginfase die meegeholpen hebben met de verbouwing en zo.